dit is dus een Japanse kriel. En dat nemen ze de Shabo, dat is al een heel oud ras. En typisch is om deze hinnen, ze gaat nog een beetje lezen, maar dat ze amper poortjes hebben. Die poortjes die zijn heel leeg. Ze zijn ook griezelig nuurt. Nou, dat just ik was, kan ze gewoon oppakken. En ze bleven gewoon zitten. Ze zijn heel vriendelijk, net agressief. Het lijkt wel een commercial. Maar die kwarte poortjes, dat vind je heel leuk? Ja, dat is prachtig. Dan zie je dan trouwens dat gas erin ik. Dat is een zak komisch. Een komische uitstraling. Bij jou is ik al je naam, omdat ze al een persoonlijkheid hebben. De wonen je voor je te fappen. Nee, fappen de haan. En dit is je Theo. Ja, dat is een gevoel, hè? Dat hij je soms mij zo, dan denk je van dat is een Theo. Ja, ja, zij is het wel, ja. La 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 la. Ik ben Theo en ik ben niet meer. Theo is een hele vaderlijke man. Laat ik het zo zeggen. Hij is heel beginnen met zijn vrouwje. Hij past er goed op. En het is gewoon, hij is heel lief. Als je dan roept die man, die roept, dan had er wat van. Zie je? En dan maakt een van die vrouwen mij het opeten. Zie je dat? Ja. Als er weer hem vindt ik, dan maakt het er een bepaald geluidje. En dan komen die vrouwen erop aan en waar het eerst is die meid haar. Lief. Ja. Dat is Sylvia. Die krijgen we nou misschien 3 weken in. En dan weer er voortverreel op. En als de wanneer de nije hen accepteert, dan is het klaar. Want de hennevrouw is een herdevrouwtje. Ja? Ja, de pikorde, hè. Als ze hem net maaien, dan kan ze hem een bloeden staan pikken. En soms, mijn geval, dat er een deer gaat. We hadden dus een hintje hebben we met de haan opgebracht. Want die weer dus toch een oren heen, oorfretten. Die hier... daar komt Teunie aan. En ze pakt ze net, maar ze voert het er nog heen. Beetje de boel op stang. Beetje de boel op stang, ja. Dat vindt ze prachtig. Niet meer te begeren nu, zo mooi. Kom eens. Theo. Ja, door de fiets. Door in de natuur best en dan sjost je allemaal al je. En dan ergens die. Het is gewoon ergernis. Het wordt net zoals scheen en als dat al fietst, zoals je rommel al gelezen, dan denk je, maar toch alleen maar heen. Maar toch alleen met de boel beskiën met je. Hè? Dat is toch prachtig mooi. We hadden een gezellig ploegje. En we ben, die ene neemt dat om en de andere neemt dat om. En ik kom dan weer binnen aan en dan drinken we koffie ergens op een bepaalde vlak. En dan leeg je de zakken even. En die hellen de gemeente dan weer op. Maar je bent allemaal niet de man apart? Allemaal niet aan, ja. Links de mandje net, hè? Nee, dat niet. Maar oors alle mensen aan, van jong tot oude. Nou, en elke keer wat een orenroute? Ja. Neem elke keer weer een orenroute, zoals na je weken. We krijgen dit nou net klaar hier, maar dan gaan we na je weken de hele Brekster door de Veert. En dan laat je dik met alle school leren, of de verbindingsweg Lippenbeek. Al die wegen die campers staan en al die hollen. En wat je net vindt, daar staan verstel van verstel. Die komt zonder klein tussen. Dat zou wel light bang worden. Daar ben je dissen. Nu dissen. Nu dissen hebben we de woorden, denk ik. Nu dissen. Ja, mooi man. Maar wie komen ze net zien? Dat wordt ik wel waardeerd door de bevolking wel. Door de bevolking wel, En we hebben een bakje. Ja, hoe merk je dat? Nou, als we onderweg zijn, dan krijgen we ook al even een complimentje dus. Nou, dat stimuleert dus ik bij vanzelf. Ja. Maar het blote troep van een ooropromming. Het blote troep van een ooropromming, ja. Maar dat is net slim.
Nee. Nee, maar Het dat, gaat jou wat door, het gaat om de gezelligheid, of niet? En boerendoor. Ik maak graag boerendoor. Dus. Ik ben in september in de voortgang, officieel, weer een beetje eerder thuis, maar toen had ik me melden bij Walter. Ik denk, nou dan ben ik eens een keer bij oren mensen, hè, wat over praten. Want oors praat ik nooit met Piet of met Walter net. Wat hij nou Handel, handel. Het geld leidt bij de wei. Zwarte weet. En dat vind je ook gewoon? Samen hier aan de kant van de wei, ja. Geen 100 euro je hoort, Piet? Hier zit staatsgeld op. Dan hebben we koekengeld. Dan steek je iedere zak zo wat. Ik doe ook over in het aarde, iedere beetje. Dan ga je van alles weer wat. En dan lever je dat een keer in. En de koekengeld lekker terug. Wat ben je aan de waan? Ja. Nou. Rommel, oprom je dit nog wat met. Oh, Hoe vind je dat? nou, dat vind ik heel knap, hè. Als toch wat in de tas dat... Ja, maar net zo. Net voor het middenonderwijs, hè? Hey. Nee, ik dacht ik nooit. Oh, nee, maar dat zeggen ze al, ja, maar dat lijkt er nog. Ja. Ja. Nou, ik wens je nog een hele hoop succes. Dank je wel.